Wel, hallo. Dat is van jou april en 16e. En deze week is het vrijdag erstelle vrijdag. En zondag is je dan Oosteren. En wat ik van jou wil vertellen is een beetje van Oosteren. Van jou merk van ik eten. En van jou hou ik niet zoveel spoes als we zes aan. Maar van jou wil ik reden van wat is Oosteren? Want wie Oosteren vieren, dan wat doen we? Wat denken we? Ik wil hier niet predigen, ik wil niet met een vinger wijzen. Maar ik wil ons plus al een beetje duidelijk maken wat Oosteren is. Zum Beispiel, gestern so ist, ein von diesen so ist, als ich hier struckelnd wir. Dann gehe ich so ein bisschen rüt, und hier sind ich so viel Lichter in der Stadt. Dann kann der Stierens so fern sein im Himmel. Und dann macht einer dort einfach Tischstunden, wo groß ans Gott ist. Die großen Stierens, was da sind, die sind Millionen Meilen auf. Das kann man sich nicht mal vorstellen, wie weit die sind, wie groß die Stierenwelt ist. Und die Mond und die Sonne. Die hängen bloß in der Luft. Das hat Gott so still gemerkt, bloß mit dem Sein. Und was je die Gott, die ist dann so gut, die läuft dann so sehr, die hat seinen einen Sohn, seinen einen Sehen, geschickt auf diese Welt, zum Mensch worden, der Menschheit annehmen. Und der ist willens gewesen, zu sterben, für die ganze Menschheit, für all unsere Sünden. Und wenn wir dort annehmen, was unser Leid ist, was wir getan haben, wenn wir dort annehmen, dass Jesus ist gestorben, für unsere Sünden, für meine und für deine, dann können wir selig werden. Die Seligkeit, die ist frei, die können wir uns nicht verdienen, die können wir nicht betonen. Und Jesus, ich stelle mir vor, so vor, wenn Jesus würde entgegenkommen mit einem großen, langen Papier, mit all meine Sünden daarboven. En dan breng ik Jezus dat zo aan. En dan checkt hij er op en dan neemt hij een stapel. En dan stapelt hij dort en weet je wat dat stapel zegt? Dat zegt, deine Schuld is betoeld. Deine Sünden zijn alle betoeld. Ik heb die betoeld. Jezus is voor ons gestorben. Der heeft gewonnen over alle Sünden. Der heeft gewonnen over de dood. En ik wil bloos zeggen dat deze Oosteren, waar we aan denken, wat Oosteren meint voor ons. Wat Jezus van ons gedaan heeft. Dat valt me bij, vielleicht in de 76 in Mexico, mal wie ik mal aan een kerk. En dan, die prediger vertellen ons door je geschicht. Hij vertelde, wie hij had eenmaal een werk, waar bij een steed, wat we naar Erweckungsversammlungen gehad, wo hij mensen gelegenheid geeft, de ganze werk war, want zij willen naar Jezus komen en zich bekeren en Jezus aannemen. Dan hadden ze de gelegenheid en eens huis, als hij dat predikt, dan komen er twee jongens aan, die komen met motorcykel aan en dan komen die aan de kruid nemen. En dan merken die nog een groot leven. En zijn er vraag en de prediker, de profeet door te beschwichten. En zij had zich gevraagd en hij zegt, want je wil Jezus aannemen, je hebt die gelegenheid hier en zij zeggen, zij brokken niet Jezus. En als die zijn bij het vraagje was van de kerk, dan verloten ze. Als ze met ihre motorcycles de weg voeren, dan merken ze nog gescheit een beetje en geschrek. Voor en voet. En weet je, die kerk wie den Haus nog niet daar. Dan kwam een van de jongens, die kwam twee in de kerk nemen, die rand en schreef dat, help me. Jezus, ik wil Jezus aannemen. En die kwam ganz naar ver en die prediker, die helpt dan door en die knijpt zich door en die neemt Jezus door, kraakt den Haus aan. Den we zo angst geworden. En weet je wat, dan had die prediker gevraagd, wo ist dein Partner? Und der hat gesagt, als sie wären hier Foot gefahren, dann hat sein Partner wo ein Accident gehabt und dann jemand hat ihm dafür gefahren und schlägt ihn durch dood. Und das andere, dem wir so wichtig geworden und dem wir was überfallen, der kam drin in die Kirche und der hat sein Leben ganz übergeben an Jesus. Und weißt du was, ich merke auch Fehler, ich bin hier nicht ein Prediger. Ik leg geen eten te maken, ik leg spoes te gaan, maar du hast ook de tijd, wo einer mal een beetje ernst zijn, met ons leven.
En krijg nu als de gelegenheid, want wie wil Jesus aannemen, dat Javi, dat is vrij. Dat we bloß aannemen. Ik weet dat geen mensen hier zijn, dat is niet zo einfach wat je wordt, dat is einfach. Want je dat leid is wat je gedaan hebt, dat heeft zich gelijk wat van geruid het lag van zinden die staan. Want je doet wel ruit wel van jullie zinden en je dat leid is, goed naar Jezus. Die verjaft je alles. Alles verjaft je. Je kan van fressen afhalen. Dat wil we alle. En ik dacht, ik wil jullie van nu zijn. Ik weet dat leven dat is zeer kort, waar we kijken dan. Ik heb vrienden gehad, die zijn van hier, ik heb met die spaziert niks, dan zijn ze weg, zijn gestorben. En dat is op te ons, wo we wel onze eeuwigheid toebrengen. Im Himmel oder in de hel, dat is op te ons. Krijg nu, de Mexikaner zegt immer, mientras que vida hay esperanza. Zolang du leven is, is de hoop Morgen weten we niet als we die worden beleven. Van jou, krijg nu, weten we dat. En ik wil bloß zeggen dat nu dat je dit gehoord hebt, je kan nu helemaal zeggen dat ik kan niet beter gewusst, ik heb het niet gehoord. Dat is op de junt, maar ik ruid je toe. Deze Oosteren, waar we door aan denken wat ons grote God voor ons gedaan heeft. Hij heeft zijn zin geschickt en dat zegt in de Bijbel. Hij heeft de wereld zoveel geleefd dat hij zijn einstgeborenen zin geschickt heeft. Dat alle, zwart, wit, rood oder blauw krijgen, wat voor die mensen. Alle mensen, wat aan hem blijven, die worden niet verloren gaan, maar die worden het eeuwige leven hebben. So, ik wil je een zeer, zeer schöne Oosteren wensen. En mocht Gott je zeer segnen. En dan werden we uns nochmal weiter sein. Vielleicht nächstes Mal merken wir weiter schön eten. Und mit Spaß haben. Aber diese Ostern werden wir an denken, wo so wie Ostern 4. Alle Paste und Dankeschön für Tauweer.